Bassie en Adriaan komen niet alleen uit Vlaardingen, ze hebben hier ook heel veel opgenomen. De plek waarin Bassie en Adriaan en de verdwenen kroon, de kroon, wordt gestolen. Dan houden de boeven zich hier schuil. In de leader van die serie zie je hun caravan hier ook voorbij rijden. Hallo vriendjes! Voor talloze kinderen waren de broers Bas en Aad van Toor idolen. Maar voor een Vlaardingse fan als ik waren ze net iets specialer. Ze betoverden onze dagelijkse leefomgeving. Ze gaven glans aan een stad die zichzelf niet de moeite waard acht. Ze maakten ons trots. Kijk, wij zelf, wij zijn die doodgewone jongens gebleven. Alleen de mensen op ons heen doen zo gek. Heb jij het idee dat je niet genoeg erkenning krijgt? Ach, ik hoef geen erkenning. Ja, ze wilden een keer een paar jongens een standbeeld voor me oprichten in Vlaardingen. En toen heb ik dat verboden. Tijdens mijn leven schijten jullie op. Maar ik zeg, naderhand de duif ook nog. Nee, ze hebben me niet vervloekt. Zo erg is het nog niet. Wat wij voor de stad hebben betekend? Ja, dat vraag ik mezelf ook af. En daar werd ik mee geconfronteerd een half jaar geleden toen ik bij het Visserijmuseum aankwam. Ik zeg, zouden jullie de spullen van ons willen lenen? Er zit een klein bedrag aan verbonden. Alleen voor de man die op en af bouwt. En toen had ik het gevoel dat ik tegen een ijspegel aan praatte. Hetzelfde waarmee ik in deze stad 23 jaar lang uit de Schouwburg weggehouden ben. Door de toenmalige directeur, want die vond ons geen cultuur. Nee. Theater Flamingo in Vlaardingen was wel enthousiast. In dit theatertje is nu een tentoonstelling waar het leven en werk van het tweetal wordt geëerd. Ook Robin is er, de handzame unisex robot die steeds maar klaagt dat zijn batterijen bijna op zijn. En ja, ook de verdwenen kroon wordt getoond. En er is nu ook een autobiografie van Bas. Zijn broer Aad had er al één. Per dag 18 pillen, 3 maanden lang, geen oog dicht. Dan ga je door een hel heen. Die zeggen we even, die zegt Ko, ik zeg... Ik hoop niet dat je me kwalijk neemt als ik er morgen niet meer ben. Ik had er heel veel van je gehouden. Ik zeg maar, ik zie het niet meer zitten. Ik wou er echt een eind aan maken. Zo pijn had ik. Dat het duo eigenlijk in Maassluis geboren is, hielden we angstvallig stil. Hoe dan ook, ze gaven ons het gevoel dat onze stad, waar alleen in de laboratoria van Unilever wel eens iets spannends gebeurde, ertoe deed. Dag vriendjes, dag vriendinnetjes, tot de volgende keer maar weer.